Oh, inderdaad. Ja. Laatste week 10 uur. Nou ja, En het is weet je altijd dat scheelt natuurlijk. nu nog 5 niet gegeten. Ja, dat je een koffie hebt, 2 koffie, heb je toch 4 koekjes. Ik. Ja. En ik slagroom. Juist. Ook lekker. Oei, hier staat een pilsje. Oei, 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 oei. Oei, oei, oei. Hij tiet een bier.